Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Ken Veel-Kleinmoedig. Hij is de enige Antilliaan op de lijst voor de Europese parlementverkiezingen. Die worden op 6 juni gehouden. Hij staat op de lijst voor PvdA GroenLinks. Was onlangs op Bonaire om een verkiezingstournee de mensen te bewegen op hem te gaan stemmen. En in ieder geval ook te informeren over het Europees Parlement. En dat was ook de vraag die wij aan hem stelden. Wat betekent het Europees Parlement voor ons hier op Curaçao en op de andere eilanden? Het heeft echt heel veel invloed op ons op de eilanden. Niet alleen op Curaçao, maar ook op de 5 andere Caribische eilanden. Je ziet bijvoorbeeld dat Europa investeert miljoenen in onze infrastructuur. Veel mensen, ik weet het niet, maar bijvoorbeeld bepaalde wijken zoals Kortijn, Terracora werd gefixt met Europese geld. Een paar jaar geleden die renovatie van de Emmabrug in Punda werd gerenoveerd met Europese geld. We hebben door de Europese Unie zijn we een van de eerste landen in onze regio die heeft de vaccinatie gekregen. Dus Europa heeft best wel veel invloed op ons, heeft best wel veel invloed. Maar we hebben geen zeggenschap op Europees niveau. Soms worden wij vergeten op Europees niveau. Een hele goede voorbeeld is in 2017, toen orkaan Irma over Sint Maarten ging. Sint Maarten heeft gevraagd voor een noodfonds van Europa, maar alleen de Franse kant heeft het gekregen en de Nederlandse kant van Sint Maarten niet. En de reden daarvoor is omdat toen een noodfonds werd gecreëerd, was er niemand van de Nederlandse kant die zei: hey, vergeet onze eilanden niet, want zo'n calamiteit kan ons allemaal gebeuren. Nou, na 2 jaar heeft Agnes Jongerius, een Europarlementariër voor PvdA, heeft ervoor gezorgd en gepleit voor dat Sint Maarten eindelijk die geld kreeg. Maar ja, die 2 jaar, dat hadden wij kunnen voorkomen als wij een vertegenwoordiger hadden op die niveau. Ja, nee, dus het heeft wel degelijk invloed op ons. Alleen het lijkt, Den Haag lijkt al ver weg vanuit Curaçao van de eilanden. En het Europese parlement lijkt alleen maar verder weg. Nog verder, ja. Nog verder weg. Jij bent de afgelopen periode bezig geweest met campagnes. Je bent ook op Bonaire geweest. Betekent dat heel veel uitleggen wat het Europees Parlement is? Het is echt heel veel uitleg wat het Europees Parlement is. En dat is niet alleen op ons eiland. Ik bedoel, zelfs hier in Rotterdam. Ik woon in Rotterdam nu. Zelfs hier in Rotterdam, veel Rotterdammers weten echt niet hoe het allemaal aan elkaar zit. Ja, waarom moet ik stemmen voor het Europees Parlement? Ik ken de politici niet. Ik zie ze nooit in de media. Dus het is wel heel veel uitleg in vergelijking met de Tweede Kamer in ieder geval. Van, ja, wat betekent Europa voor jou? Wat zijn de verschillen? En waarom is het belangrijk om te gaan stemmen? Ik moet het goed zeggen, die zijn op 6 juni. Het zijn, voor Europa zijn er meerdere dagen, maar Nederland en ook het Caribisch deel kan op 6 juni gaan stemmen. Als mensen nou meer willen weten van jouw partij, van jouw punten, van je achtergronden, waar kunnen ze dan het beste via internet nog wat informatie halen? Ik heb alles. Ik heb Instagram, Facebook, X heb ik, dus of voormalig Twitter. Er is ook een profiel van mij op de GroenLinks website waar je kan meer informatie krijgen. Dus bijna op alle social media kanalen kun je mij vinden. En ze zijn allemaal onder mijn naam, dus gewoon Ken Veel-Kleinmoedig. Het is makkelijk te vinden. Goed zo. Nou, ik wens je heel veel succes. En ik vind het ook mooi dat de Curaçaose Antilliaanse kandidaat meedoet. Laat het papiermens dadelijk horen in het parlement van Europa. En heel veel succes. Yes. Oscar, dank je mis. En dankjewel ook naar al jouw luisteraars en kijkers.